Goedendag, mijn naam is Jos A. Vandaag ga ik mijn vraag terug naar een geneesheer 2019. Hier een figuur geven met twee rechten, x plus i 6 en 2x plus i 10. We graag bepaalde oppervlakte. Oppervlakte zijn bepaalde integralen, hier gegeven. Nu, mogelijk antwoorden zijn a 19, b 18, c 17, d 16. We gaan eerst uitkijken welke van deze twee rechten. We gaan erop schrijven. I is dus min x plus 6, een dalende rechten. De tweede rechte is i is min 2x plus 10. Ja. Nu, om te weten welke de rechte is, 0,10 met de snelheid is 0,6, hier 0,10. Als je goed kijkt, de onderste rechte, als je doorloopt, komt hoger uit. Dat betekent dat deze rechte, de rechte is min x plus 6, dit is i is min x plus 6. En deze rechte hier, die hier loopt, zal zijn min 2x plus 10. We hebben dat gevonden door, dan hebben we de eerste zoeken, waar 6 in 10, dat 10 hoger ligt. Ja? Dat betekent dat, we een bepaalde integraal, het tweede deel verstaan, eerst dit hier, dan het snijpunt gaan berekenen, min x plus 6 is min 2x plus 10, wat is het snijpunt? Als je uitrekent, ja, dit punt hier gaan berekenen, dat daar al 4 zijn, als je goed kijkt, dan krijg je dus x wordt 4. Min x plus 2x wordt x en 10 min 6 wordt 4, dus bij 4 krijg je het snijpunt. Dat betekent eerst gaan van 0 tot 4, van 0 tot 4 van de eerste functie, min x plus 6, min x plus 6 dx. Tweede functie gaat van 4 tot 5, ja, voor de integraal van min 2x plus 10 dx. Ja, dus, onthoud dat de integraal van xn dx is x aan de macht n plus 1, hier er n plus 1, ja, plus c hier. Hier krijg je alleen x, dan krijg je dus hier min x kwadraat plus 6 tussen de grenzen 0 en 4. Aan de tweede krijg je min 2 kwadraat, x wordt x kwadraat, min x kwadraat plus 10x tussen de grenzen 5 en 4. Dus 5 en 4. We gaan ze hier opschrijven aan deze kant hier. Is de term hier, als je 4 invult, dan krijg je dus min 8 plus 24. Ja, gedeeld door 2, 16 gedeeld door 8. Dan krijg je hier een tweede term plus, eerst de 5 en dan de 4. Bij 5 krijg je, als je uitrekent 5 invullen, 5 kwadraat met min 25 plus 50. Dus min 25 plus 50. Tweede term doe je min en vul je 4 in. Dan krijg je min 16 plus 40, dus min 16, en dan hier krijg je dan 40. Om verder uitwerken, eerste term wordt 16 plus, hier krijg je 25, en hier krijg je min 24, ja, dat is 1, krijg je 16 plus 1 is 17. Antwoord is dus, als je goed kijkt in de lijst, antwoord nummer C, 17, de oppervlakte van deze integraal is 17. Dank voor de aandacht, volgende keer, bye bye.